Dit was het dan. De deur gaat dicht. Antonia's kerk. Als kerk is het niet meer. Helaas. Momenteel zijn we bij het kleine fietsje tussen de schuifdeuren. Ik kan natuurlijk niet alles laten zien. Maar het doek is nog steeds dicht. En het blijft helaas dicht. Want meer mensen moeten het zien uiteindelijk. Dus daar kan ik natuurlijk niet vertonen. Maar ik ga een beetje uit de weg staan, want het is nogal druk. Zoals je ziet. En ik ben heel erg benieuwd wat ze dit jaar weer gaan neerzetten. En we gaan natuurlijk van de week nog meer dingen doen. Ja, we hebben nog vrij druk. Ik heb ook nog een radio-uitzending bij de ORTS op de ijsbaan. Daar zit ik in een interview, dus daar gaan we ondertussen ook over vloggen. Dus tot zo meteen. Inmiddels zit ik aan de tafel. Met een biertje natuurlijk. In de schaatsbaan. Gerard. En de rest die aan tafel zit. En kortom, hard. Hoor je mij niet. Mij hoor je niet. Schuif maar weg. En hij vindt er niks aan het volgen, maar dat kan me niks schelen. Dus we zijn hier over van alles en nog wel uit Oosthout te praten. En straks gaan we natuurlijk ook nog naar de Antoniuskerk. Ja, dat is de laatste mis, dus daar gaan we ook nog even volgen. Dus ik ga nu weer verder, want dan stop ik de uitzending en het is allemaal live. Dus ja, we kunnen er niks aan doen. Dus ik zou zeggen, hou het in de gaten. Dan lopen we hier binnen bij de Antoniuskerk. Zijn laatste dienst, 31 december 2016. Dus we sluiten hem af. We gaan even hier. Hey, dus kortom, hier ben ik gedoopt. Ik heb voor een volgzorg gehad. En ik denk dat het hartstikke druk wordt. Dus Antoniuskerk, helaas is het er straks niet meer. Toch een beetje de buurtkerk van het centrum en de Vurraai. Dus kortom, zonde, maar helaas. Onze moeder is hier een kaarsje aan het opsteken bij ons Maria. En wij gaan de mis volgen voor de laatste keer. Dus ik zeg tot zo. Dit was het dan. De deur gaat dicht. Antonia's kerk. Als kerk is het niet meer. Helaas. Het roept veel herinneringen op. Dus het gaat verder bij de vinder. Hiernaast. Uiteindelijk. Het grote gebouw gaat op slot. Dus wij gaan nu even eten. En dan... gaan we straks aan de start. En een heel gelukkig nieuwjaar natuurlijk.
gezellig hier. Het is lekker rustig. Het knalt hier een oogstvrouw. Zoals je ziet. Tussen de huizen door. En natuurlijk bij de Chinees. Daar zo ergens. Niet normaal, overal kruid. Maar ik zou zeggen, maakt wel goed van dit jaar. Hier. Laatste vlag. Dat bedoel ik maar. Wat vuur in. Dus ja, kortom. Maakt er een mooi jaar van. En tot vlogs, hè. Want ik blijf vloggen natuurlijk. Ja. Doei. Ja, we zijn in Stadbodem. In de stad natuurlijk. En ja, het is hartstikke leuk. Het is ook nog druk ook. Overal druk. Oh, ja, helemaal. Dus kortom, we gaan nog een beetje drinken. Dus dit was de laatste keer. Ik zeg weer, ik zie je nooit meer. Kom. Het was hartstikke leuk, toch? Hartstikke leuk. Ken je ze nog? Het is nog steeds leuk. Waar ben ik ervan? Van café binnen. Oh, dat is weer wat anders. Dus het is allemaal hartstikke leuk. Een leuke avond gehad. Ja, ook fijn, ik fijn. Dit is de tweelingzus. Valse stiefzuster. Kijk hier. Paladadam. Nee, klaar niet. Nee, ik blijf alleen maar. Lok die vlog even. Ja. Dus zwaai maar even. En ik zeg tot volgende week. Tot volgende week. En een prettige najeuk. En een fijne stofwisseling. Doei doei.